Nou, toen hoorden wij dus dat de Amerikanen bij de HEMA, dat was toen ingericht als het restcenter, en daar zochten ze dames voor om daar te helpen. Moest je Engels kunnen spreken. Nou, dan werd je onderzocht, je werd nagekeken, je moest een kleine spreektest doen. En wij werden aangenomen, mijn zusje kwam in de officersbar die daarop staat. En ik dacht, ik moet die gewone jongens van het front, daar ben ik een type voor. Hè? En nou, dat heeft bij mij een enorme indruk gemaakt. En ik heb dat dus zo lang gedaan totdat het dus opgegeven werd. En dan werden die jongens met een vrachtwagen, die kwamen dan binnen. En wij vingen ze dan op, eerst heel rustig, dat ze aan tafel zaten. En dan zag je ze meteen de sigaret nemen, drie trekken. Dan werden die peuken al weggegooid, lagen zo'n peuken. En dan kregen ze een kop koffie, een kop chocolade, een kop thee, wat ze wilden hebben met een donut. En dan ging je erbij zitten, maakte je een praatje, liet je merken dat we blij waren dat ze even zich lekker konden ontspannen. Nou, dat heb ik gedaan tot het opgegeven werd. Die waren verdoofd als die binnenkwamen. Dat ontroerde mij steeds. Als ik die jongens uit die vrachtwagen zag komen, dan dacht ik altijd, oh, wat moeten die meemaken? Want het heeft daar rond Aken ook lang geduurd, hè, voordat het bevrijd was. Dus dan moet je denken dat je als jonge jongen in het leger bent en dat je dan weer terug moet gaan naar dat front en dat je blij mag zijn dat je er levend uitkomt. En dat heeft bij mij altijd enorme indruk gemaakt. Daarom dacht ik, weet je, die officieren beneden, die zaten altijd gedekt ergens. Hè? En die kregen altijd drank, die kregen altijd een balletje en zo, en een glaasje wijn, wat ze boven niet kregen. Dat vond ik ook al erg. Dat vind ik erg. Ik kan niet tegen dit, ik kan niet tegen dit, daar jij en dan... Nee, we zijn allemaal mensen en we hebben allemaal recht op een mooie behandeling, vind ik, in mijn leven. Hè? Wij kregen dus, wij moesten herkend worden, we kregen dus een rode kruisband om. We werden ook iedere week gekeurd, hè? Bloedgebrek. Oh ja, dat moest je altijd om hebben. Je moet duidelijk laten merken dat je er was om die jongens op te vangen. Hè? Dus als herkenner wist je dat ook, dat je dat moest doen voor die jongens. Een praatje maken, informeren, vragen over een gezin. En dan de ene huilde wel eens en de andere die pepte je dan op. En dan werden we 's avonds. Dan kon je de rest van de donuts, als je zin had, mee naar huis nemen. Maar ja, op een gegeven moment kon je geen donut meer zien. En dan werd je met een vrachtauto werd je naar huis gebracht. Maar mijn vader stond ook heel vaak buiten op ons te wachten. Hè. Die deed altijd, die komt zelf jullie ophalen. Maar ik ging ook wel eens mee in die vrachtauto. Die vrachtauto reed gewoon over de trottoir tot vlak voor ons huis. We werden echt bijna uit die vrachtwagen in huis gegooid. Zo ging dat vroeger. Leuk. En dan had je nog de windmill boven Schoenk. Dat heb ik toen niet gezegd. En met 3 dames, dat waren chaperones. Weet ik ook, dat die werden dan achter de tafel gezet, midden in de zaal. Stonden rond die zaal allemaal stoelen. Er zaten dan dames die dat wilden en dan kwam iedereen, kon je dan dansen. Dat was altijd een leuke band, het was heel spontaan. En er waren chaperones die dan, mevrouw Van Horen, mevrouw Dries, ik weet het nog precies. En mijn schoonmoeder ook toevallig nog. Wat ik niet wist, dat toen mijn schoonmoeder zo was. Kunt u uitleggen wat chaperones zijn? Chaperones, dat zijn dus dames die in de gaten moeten houden dat we ons netjes gedragen. He, dat je niet buiten... Nee, allicht niet. Dat zijn van mij dingen waar ik helemaal niet over hoef te denken. Hè. Maar je werd ook geselecteerd. Hè. Daar kon niet iedereen naar binnen komen. Dat is een brief, die heb ik gekregen van mevrouw Zonderfield. Dat is een brief aan haar man, Frans. Ik noem hem Boy, maar hij heet met zijn jongensnaam Frans. En daar bedanken ze hem voor wat hij gedaan heeft. Dear Frans, hij is van 27 augustus 1945. We want to thank you so very much for your share in making our club a success. Without the help from your volunteers, this club would never have been such a pleasant place. Thank you again for your kindness for our American boys and to the Red Cross. Sincerely, Patricia Park and Phyllis West. Nou, dat is 1945.